De online wraad is net meer voor te tanken en is een onderdeel worden van uw wraad. Daarom is het wichtig om ben te leren hoe ze omgaan moeten met die online wraad en het peteren om te gaan over sociale media. Ben zitten, net als wij overigens zelfs, samen 4 tot 6 uur online. Dat gebeurt van alles. Maar we hebben het er net zo vol over. Want het is echt iets wat gebeurt achter een scherm. Of voor een scherm, net hoe het erachter zit. Maar er gebeuren mooie dingen. Er is echt plezier en er is te ontspannen met media. Maar er gebeuren ook een hele hoop dingen waarvan stinken mast. Van ja, daar mag het eigenlijk zo hebben. Maar dat gebeurt dus eigenlijk net. En hoe doet dat dan met Ben? Hoe gaat dat in gesprek? En hoe zorgen ze ervoor? En dat is misschien wel de allerbelangrijkste boodschap van u. Hoe zorgen ze ervoor dat het, wanneer het al misgaat, dat Ben dan bij u komen als opvoeders. En omdat elk eigenlijk op zijn eigen apparaatje zit, is het vanzelfsprekende moois. En maar wat er gebeurt, wat jij er maar de televisie ook hoort, dat is een beetje oer. En dan zul je dat hij de net altijd meer lekker goed in de gaten hebben. We ben dan zeggen wat ze al hier online mooi maatje. En om dat peteer eigenlijk makkelijker te maken, hebben we de kletskaarten betocht. En om te zorgen dat hij de maar oren opvier. Dus ik, mij ben en jonge Rijn, daarover praten kunnen. Een soort ouden vinden het dreig om het peteren om te gaan, omdat ze het gevoel hebben dat ze er net genoeg van weten of de online wraad net goed begrijpen. Wij, ik neem mezelf ik, maar wij binnen net maar grut worden, dus we zeggen er op een bepaalde manier, zeggen wij daar nooit. En onbewust nemen we dat audio, nemen we mooi in het peteer. En op het moment dat ze van, nou ja, ik snap er helemaal niks van, wat vies er nou zo leuk om, of hoor op mij dat ding, hè, de wijze waarop je ermee praten, kun je ben ik al heel gauw verdrukken van het peteer. En als probeer is het om een vragen te stellen van, oh, vertel eens, hey, wat is dat voor game, hoe werkt dat? Leuk filmpje, vertel eens, en dan komt het peteer op gang. En dan kiest ik volle gauw ervan uitgaan dat ben ik bij die kom als het net leuk is. De kletskaarten binnen in het Friesk en de eerste exemplaren waren uitreikt om wethouder Aantjelle Soeboer. Dit soort onderwerpen zijn best wel soms wel pittig om te bespreken. En we merken gewoon dat voor hele volle mensen in Friesland, Fries is eerste taal, en praten toch wat makkelijker over dit soort wichtige onderwerpen. En toen dachten we van, nou, dan moeten we maar eens even bezieken of we dat voor elkaar krijgen kunnen. En toen hebben we met de bibliotheek geschakeld en die zei van, ja, dat is een goed idee. Wij hadden dan 2 wichtige onderwerpen. Enerzijds taal, stimuleren van Frieske taal. En aan de andere kant mediawijsheid. Ja, dat is net oors in Friesland als in de Randstad. Dat is hier echt gewoon echt een heel belangrijk item. Dus ja, die 2 dingen combineren. Dat hebben we denk ik voor elkaar gekregen met deze kletskaarten.